Zeeuws bonenbrood bij Dutch Design Week. Het is woensdag 21 oktober. Dit is Zeeland Nu. Bonen moeten af van stoffig imago. Speedbootbestuurder vervolgd voor dood door schuld. En hebben alle jongeren onder de 30 twee linkerhanden? Dag dames en heren, we beginnen met een bericht over drugs. Want opnieuw is er cocaïne aangespoeld aan de Zeeuwse kust. En is er een partij drugs ontdekt in de haven van Breskens. Dat meldt de politie zojuist. In Breskens zat zo'n 300 kilo cocaïne verstopt in een verborgen ruimte van een snelle motorboot. De drugs zijn vermoedelijk uit de Westerschelde gevist nadat de cocaïne vanaf een vrachtschip overboord is gezet. Tegelijkertijd spoelde er een tas met ongeveer 50 kilo coke aan op het strand van Zoutelanden. Vermoedelijk afkomstig van dezelfde partij. De bemanning van de motorboot is aangehouden. Dat zijn 3 mannen uit Urk, Kampen en Zwolle. Zeeland is van oudsher een echte bonenprovincie met al die kleigrond. Maar het imago van de boon is wat stoffig, terwijl die hartstikke gezond is voor ons en voor het milieu. Morgen presenteert een ontwerpersduo uit Middelburg 3 Zeeuwse bonenbroden tijdens de Dutch Design Week. Dit brood is gericht op de bodem. Het bevat 50% peulvruchten. En de reden daarvan is dat bonen ook heel goed zijn voor onze bodem. Want ze binden stikstof en hebben dus ook geen kunstmest nodig. Dus dat is eigenlijk voor een levendige bodem veel beter. Dit is voor de biodiversiteit. Hier zit 40% peulvruchten in, maar wel van 4 verschillende soorten bonen. En door verschillende bonen te gebruiken in één brood zorg je er ook voor dat telers verschillende bonen kunnen gaan verbouwen. En dat er dus ook op verschillende tijden verschillende bloemen zijn waar insecten graag op afkomen. En het laatste brood is brood voor minder kilometers. Daar gaan we echt in op het feit dat je dus Nederlandse teeltpeulvruchten kunt combineren met Nederlandse granen. Want het graan van Nederlandse bodem heeft eigenlijk een beetje het imago dat het niet bakt. Toch kun je daar heel goed mee overweg. Als je dat bijvoorbeeld combineert met lupine, dat is ook een peulvrucht, dan heb je nog steeds echt een luchtig brood. Aangeschoven verslaggever Anke Tanihatou. Ja, dit brood is het resultaat van een project van de ZLTO. Maar er is nog een project om die bonen wat interessanter te maken. Ja, want die bonen zijn belangrijk voor Zeeland. 90% van alle bonen die geteeld worden in Nederland komt uit Zeeland. Maar die boon heeft een beetje een truttig, stoffig imago gekregen. Dus dan hebben die ontwerpers nog een opdracht gekregen van de provincie Zeeland om die boon weer een beetje sexy en vers op ons bord te krijgen. We hebben gekeken of we de horeca in Zeeland konden koppelen aan de bonenteler. Dus eigenlijk ook om de keten kort te maken en om juist restaurants te gebruiken om mensen te inspireren. Om te laten zien wat je allemaal voor heerlijke gerechten kunt maken van bonen. Zoals een bonenspread met papadums. Je kan er zoveel kanten mee op. Dit is onze bonensoep. En de bonenburger. We gebruiken eigenlijk de kapucijnes om te binden. Dus die zetmelen die gaan die bonen binden. En de kievitsbonen en de kidneybonen die houden wat grover. En dan gaan nog zwarte bonen in zijn geheel er doorheen. Dus je hebt echt wel heel veel structuur. En dan heb je de burger. De ingrediënten voor die burger komen onder andere van Gilles Klompen uit Drijschoor. Peulvruchten doen het van oudsher al goed in Zeeland. Er is een tijd geweest dat er wat minder aandacht voor was en dat het wat minder geteeld werd. Maar we zien wel dat het weer wat meer in de picture staat en dat ook het areaal het wat toeneemt van bonen en van peulvruchten in zijn algemeenheid. En om die peulvrucht nog aantrekkelijker te presenteren is er zelfs een bonenservies ontworpen. Dit allemaal moet zorgen voor een imago-boost van de boon. Hoe smaakt dat nou allemaal? Dat brood was echt heel erg lekker. Echt alle 3. De papadums, de spread ook. Vond ik ook heerlijk. De soep ook. De burger heb ik me niet aan gewaagd, want ik ben niet van de burgers. Dankjewel, Anke. Verschillende misdrijven in Zierikzee zijn door de politie gelinkt aan ruziënde leden van een motorclub. De afgelopen maanden waren er explosies in een woning, diefstallen, er werd brand gesticht, wapens en drugs werden gevonden. En dat zou allemaal te maken hebben met onenigheid over een motorclub die afgelopen zomer werd opgericht. 3 mannen zitten nog vast. Het Openbaar Ministerie gaat de bestuurder van de speedboot die betrokken was bij een dodelijk ongeluk voor de kust van Zoutelanden vervolgen voor dood door schuld. Dat heeft het OM vandaag bekendgemaakt.
Het ongeluk gebeurde in de zomer van vorig jaar. Een 15-jarig meisje uit Limburg werd overvaren en overleed aan haar verwondingen. De speedbootbestuurder is een 33-jarige man uit Koudekerke. Er is gesteggel over de vraag of hij te veel had gedronken of niet. De app Coronamelder wordt van alle provincies in Nederland, in Zeeland en Groningen het minst gebruikt. 20% van de inwoners heeft de app gedownload. En landelijk ligt het gemiddelde op ruim 25%. De app geeft gebruikers een waarschuwing als ze langer dan een kwartier in de buurt zijn geweest van iemand met een coronabesmetting. In Flevoland is hij het meest gedownload, 33%. En nu je op steeds meer plaatsen een mondkapje moet dragen, is het zaak dat je ook goed weet hoe je die moet dragen en bewaren. Ina Willemsen van Zorgzaam in Terneuzen merkt dat het niet voor iedereen even makkelijk is. Nee, het gaat niet altijd goed. Want zo moet het dus niet. En zo al helemaal niet. En als je het masker dan netjes op hebt gezet, hoe doe je het dan op de juiste manier weer af? Als je op kantoor zit is dat niet zo heel moeilijk. Je doet je masker af aan de elastiekjes en je legt hem eigenlijk netjes neer op een tafeltje of in een bakje. Maar als je bij de supermarkt bent, dan heb je niet die ruimte om je heen. Ik zou hem dan adviseren om eigenlijk van tevoren al na te denken van wat is een veilige plaats waar niemand erbij kan en waar kan ik hem neerleggen zodat er niks aankomt. In de auto zou dat kunnen zijn, de meerijdersstoel, dat je daar gewoon je maskertje neerlegt. Het is een wereldspeler vanuit Schoondijken. Het bedrijf Hydrovision doet in hydraulische systemen, van pompen voor de brandweer tot koelsystemen. Het bedrijf bedenkt vaak nieuwe dingen en heeft mede daardoor weinig moeite om aan technisch personeel te komen. En met hun laatste product zijn ze genomineerd voor de Emergo, de Zeeuwse Innovatieprijs. Het bedrijf is opgericht door een hele bekende Zeeuw, Carly van de Vijver, in 1973 in Schoondijken. En daar zitten we nog steeds. We zijn inmiddels met een kleine 175 mensen. Die zitten niet allemaal in Schoondijken, maar door heel Nederland en België. Het is dus een groot bedrijf in hydraulische systemen. En dat is misschien niet iets wat je direct verwacht in Schoondijken. Het leuke daarvan is dat in Zeeland nog wel veel meer plekken zijn waar heel veel mensen hele leuke dingen doen. Daar zijn wij er gewoon één van. Daar zijn we ook trots op. Hydrovision is dit jaar een van de 5 genomineerden voor de Zeeuwse Innovatieprijs Emergo. Ik vind dat natuurlijk al een eer dat je voor een prijs genomineerd wordt. Enerzijds zeg ik oké, dat is hartstikke leuk. We doen het niet voor de prijs, het is een stuk waardering. Maar we zijn eigenlijk met heel veel dingen best wel innovatief bezig, alleen ze komen niet altijd zo in beeld. De nominatie kregen ze dankzij dit apparaat, de Bring to Work. Het helpt mensen van een schip overstappen op de constructie op het water. Zoals bijvoorbeeld bij windmolens op zee. Eigenlijk, heel flauw gezegd, is het een hele luxe verhuislift die op een bewegende ondergrond stil gaat staan. En dat we op die manier veilige mensen van het schip naar de offshoreplaats kunnen brengen. Met 10 verstande dat het apparaat is ook bruikbaar om te hijsen. En dat zijn heel veel andere apparaten die dit kunnen niet. En het gewicht van het apparaat is bijzonder laag, ongeveer de helft van de bestaande systemen. En daarmee kunnen we op een veel kleiner bootje acteren. En dat is dan weer goedkoper. De Bring to Work gaat misschien geen miljoenen opleveren voor het bedrijf, maar maakt werknemers wel enthousiast. En helpt om ze in Zeeuws-Vlaanderen te houden. Zeggen we als een keer 10 goede ideeën en 1 wordt een succes. Maar je moet steeds blijven investeren in nieuwe ideeën. Dit soort apparaten heeft wel aantrekkingskracht op mensen om aan te werken. Omdat het gewoon leuk is om totaal nieuwe machine te maken. Het is een uitdaging. Je kunt er je ei in kwijt op besturingsgebied, mechanisch gebied, hydraulisch gebied. Dus de aandrijftechniek in zijn geheel. Dat doe ik graag een steentje aan bijdragen als Hydrovision. Instapklare woningen zijn populair. Voornamelijk omdat starters niet te veel willen klussen. Uit onderzoek blijkt dat meer dan de helft van de jongeren onder de 30 hulp inschakelt bij klusjes in huis. En dat merkt ook Thomas de Poter. Hij heeft een afbouwbedrijf in Terneuzen en heeft het razend druk. En dan staat hij in zijn vrije tijd nog bij vrienden te klussen. Uit het bouwkundig rapport kwam eigenlijk een beetje naar voren van ja, je zou eigenlijk eens een keertje die randen moeten vervangen. Ja. Maar ja, eigenlijk geen flauw idee hoe je dat best aan kan pakken of wat je kan doen en welk materiaal je kan gebruiken. Ja. Jeffrey Buizen heeft samen met zijn vriendin een eerste huis gekocht in Koewacht. En ze mogen van geluk spreken dat ze een klusser in hun vriendengroep hebben.
iemand die zo'n bouwrapport opstelt, die vertelt het tegen me. Maar ja, voor mij is dat een beetje codetaal. Ja, en dan kom je snel weer bij iemand terecht die er wel verstand van heeft. Ja, dat is Thomas dan in dit geval. Buizen twijfelde dus geen moment en belde zijn vriend Thomas de Poter. Die is ook echt een vakman, specialist erin. Dus je pakt je telefoon, stuurt even een appje of je belt even. Ja, dat is zo gebeurd. En het is toch, bij een ander is het toch, je moet eerst contact leggen. Je moet kijken of iemand tijd heeft natuurlijk. De drempel is wat hoger. De Poter vindt het leuk om dit soort vriendenklusjes te klaren. Maar hij vindt het jammer dat veel leeftijdsgenoten het tegenwoordig zelf niet meer kunnen. Uiteindelijk wordt het ook van vader op zoon ook meegebracht. Goh, even een stopcontactje afmonteren of eraf draaien. Een keukenkraantje monteren. Ja, als het niet meer allemaal wordt doorgegeven, moet iedereen op de duur een vakman in gaan schakelen. Wat ook in de kosten gaat lopen uiteindelijk. Want ja, vakmannen zijn momenteel heel schaars. En ja, de tarieven die stijgen natuurlijk ook daarmee omhoog. Maar ja, vraag en aanbod, ja, dat is gewoon een groot verschil. Ondanks de coronacrisis hebben bouwbedrijven het drukker dan normaal. Zo kan de Poter momenteel geen nieuwe opdrachten aannemen. Om werk aan te nemen zit er momenteel niet in. Ik doe natuurlijk momenteel alles alleen. En ik moet ook wel kunnen overzien. Ik wil de klant ook niet teleurstellen dat er komt. En dan moest heel lang wachten op mijn offerte. En denk je van ja, waarom duurt dat allemaal zo lang? Ja, daar probeer ik altijd gelijk eerlijk te zijn. Dan zeg ik meestal gelijk, kijk, ik heb een wachtrij tot al zeker eind 2021. Weet er wel van bewust dat het zo lang duurt. Daar wilde Buizen niet op wachten en dus heeft hij besloten een instapklare woning te kopen. We zijn allebei niet zo van de verbouwen en noem maar op. Ook weinig kennis van. Dus ja, dan kies je meestal gelijk voor de veilige weg. En als verven dat kan, dat is geen enkel probleem. Maar echt dingen gaan uitbreken of echt flink gaan verbouwen, dat hebben we eigenlijk wel bewust een beetje vermeden, zeg maar. Even snel een lamp ophangen was ook lastiger dan verwacht. Normaal haal je de stroom eraf. En ik had zoiets van, ja, dat lukt wel, dat gaat wel. Dus ik de lamp opgehangen. En ik kom aan een draadje, ja, en ik krijg een schok. En dat was eigenlijk ook meteen het einde. En ik had wel zoiets van, ja, het is goed geweest. Hij doet het nu wel, toch? Ja, ik hoop het. Er zitten nog geen lampen in, dus ik weet niet of ik hem goed heb aangesloten. Maar voor de sier hangt die netjes. Volgende keer het werk dus toch maar even overlaten aan een echte vakman. De regen van vanmorgen was hardnekkig, maar uiteindelijk werd het wat droger. Wel veel wind, die zorgde ervoor dat je eigenlijk niet voelde dat het 18 tot 20 graden was. Morgen minder wind en het is wisselvallig. Af en toe zon, af en toe een bui. Nu een nieuwe aflevering van Zeeuwse Dokters. Door het huisartsentekort in Zeeland ligt er een hoge druk op de artsen. Maar ik ervaar ook dat de druk op huisartsen steeds groter wordt. Ik ben altijd een beetje aan het schipperen van, heb je voldoende tijd om iedereen de zorg te verlenen die je zou willen verlenen? En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.